Oh, dat is niet in de zin, Mike. Ja. Nou, nog die meneer Knopse die voor van ons van Tindi. Hoe en wat van de Rijksministerraad. Hoe was het? Nou, het is een lange ministerraad, maar we waren het niet eens. Even kort gezegd, alle voorstellen die op tafel lagen, ook voor de liquiditeitssteun, die hebben we aangehouden. Omdat niet aan de voorwaarden is voldaan en dat er geen politiek akkoord ligt vanuit de landen op de andere afspraken die begin december gemaakt zijn. Waardoor we niet verder kunnen met de wetgeving. En niet verder met de wetgeving betekent ook, over het protocol van Aruba, waar geen overeenstemming over is, dat we ook niet verder kunnen met wat we wilden doen, namelijk de liquiditeitssteun verstrekken. Dus afgesproken is dat de gesprekken nu worden voortgezet en dat het een volgende Rijksministerraad terugkomt. Lukt dit de landen wel financieel overeen te komen? Ja, kijk, het punt is, als je ambtelijk een akkoord hebt, dat werd ook bevestigd door de landen hier, begin december, dat het dan vreemd is. Ik heb er niks aan veranderd. Ik heb gewoon gezegd, ik ben akkoord met dat voorstel, maar dat daarna de bestuurders op de landen zeggen, ja, wij willen toch iets anders, we willen iets anders. Wat er een beetje op lijkt, dat je weer teruggaat in de tijd. En dat willen we niet, we willen vooruit. Die parlementen zitten te wachten op de stukken. Die willen graag ook kunnen bespreken over de consensusrijkswet. En daar hebben we het zojuist over gehad. We hadden het ook over de steun. Ja. En de voedselpakketten voor de armen. Ja, kijk, daarvan hebben we in het verleden gezegd, dat staat helemaal los van deze. Wij geven gewoon voedselpakket. Overigens is dat programma nu beëindigd, hè, dus het is nu een zaak van de regering in de landen. Maar dat staat helemaal los van liquiditeitssteun of wat dan ook. Gerfmin. Oké, dat is belangrijk. Meneer Knops. Ja. Even alle landen één voor één. Curaçao, waar is het precies bij Curaçao gestrand? Want we hebben tijdens een persconferentie van meneer Pisas gehoord dat eigenlijk kan Curaçao redelijk het goed doen zonder de steun van Nederland nu. Dat klopt, maar dat neemt niet weg dat er even goed steun moet zijn voor de consensusrijkswet. Ik heb ook contact gehad met de heer Pisas. Hij heeft me toegezegd dat de ministerraad daarmee zou instemmen. Ik heb tot op heden nog steeds geen bevestiging daarvan gehad. Dus de ministerraad moet wel uiteindelijk daarmee instemmen. Dan kunnen we ook de voorstellen allemaal naar het parlement. Want vergeet niet, die consensusrijkswet en dat COO, allemaal bedoeld om ervoor te zorgen dat hetgeen wat we nu gedaan hebben, die ruim 1 miljard euro, 2 miljard Antilliaanse guldens die al aan lening verstrekt zijn, dat dat juridisch allemaal goed geborgd is. En het duurt te lang, het gaat te langzaam. En we hadden 3 weken geleden al ambtelijke overeenstemming en nog steeds geen politiek bestuurlijk commitment. Ja, dat is wel. Vorige keer was het een hot potato met Sint Maarten. Sorry, was het? Hot potato, zoals ze zeggen. Ja. En is het nu opgelost? Nou, kijk, we hebben ambtelijk tot begin december zijn goede afspraken gemaakt. Maar ook voor Sint Maarten geldt dat ik nog steeds wacht op instemming van de regering. En men heeft nu aangegeven dat er allerlei bezwaren zijn. Ja, het probleem is dat zolang je geen consensusrijkswet hebt, dat ook de wettelijke grondslag ontbreekt. Dus als we daar nu nog heel lang over gaan praten, dan wordt het alleen maar steeds moeilijker. Ook de zijde van de Nederlandse regering, van de leden van het Nederlands kabinet is aangegeven dat er meer tempo gemaakt moet worden, dat er al heel veel hulp verleend is. Hè. Denk even aan het boosteren. Er wordt nu vanaf de leeftijd van 18 jaar wordt al geboosterd op de eilanden. Hier zitten we op de leeftijd van 65 jaar. Hè. Dus alle inzet is erop gericht dat het daar loopt. Maar daar moet ook wat tegenover staan. Dus, Aruba is nu een... Ja, kijk, Aruba, daar speelt natuurlijk van alles, dat begrijp ik. Maar als je op dit moment deze situatie dus ook doet om de arbeidsvoorwaarden terug te brengen, hè, die kortingen. Terwijl je nog afhankelijk bent van liquiditeitssteun en terwijl er nog geen politiek commitment is over het bestuurlijk akkoord. Ja, het is natuurlijk ook nauwelijks uit te leggen. Maar even concreet over Aruba. Want het is mooi om te zeggen, oké, we zijn niet tot enige gekomen, maar is een concreet punt waar je zegt, oké, dit geldt voor Aruba, daarom, want het volk, dan snapt het hun het niet, hè? Nou, ik weet niet wat ik specifiek vraag is. Op welke punt precies zijn jullie niet met elkaar overeen voor Aruba? Met Aruba. Aruba wil graag dat kortingen worden teruggedraaid. Ja. Aruba wil geen protocol voor financieel toezicht. Althans niet in de vorm zoals wij hebben voorgesteld. En Aruba heeft nog steeds geen instemming gegeven met de nota verwijziging, zodat die naar de parlementen gestuurd kan worden. En zolang die dan is, die duidelijkheid, kunnen we ook niet verder. Dus we hebben gezegd, we houden het aan, we houden al die voorstellen aan. Dus we hebben op dat punt geen enkel besluit genomen over geen van de voorstellen. En op Curaçao welke punt concreet?
Nou, bij Curaçao ging het ook om de instemming voor de notaverwijziging. Ja. En het protocol om zeg maar van de begrotingsnormen vrijstelling te krijgen. Nou, al die punten hebben we gezegd, daar gaan we opnieuw bespreken. Er moet nu gewoon, het is wat dat betreft, ik maak me er wel zorgen over de voortgang. We hebben afspraken gemaakt en die moeten we ook uitvoeren. Dat is het enige wat we doen. En wij verzetten geen doelpalen. Wij willen gewoon dat die afspraken gewoon worden nagekomen. Dat mogen we ook vragen, vind ik. En daar was in de Nederlandse deel van de Rijksministerraad was daar veel zorg over. Van hoe kan het dat ambtelijk akkoord niet opgevolgd wordt door een bestuurlijk akkoord? En Sint Maarten, welke is het concrete punt? Ja, dat zijn dezelfde punten. Ja. Is er iets waar u wel zich goed mee voelt? Ja, ik heb zeer veel begrip voor het feit dat al die maatregelen die nu genomen worden, dat die ook pijn doen. Alleen we hebben ze wel afgesproken. Ja. Dus we kunnen niet zeggen, ja, we hebben al heel lang die korting toegepast, dus het hoeft niet meer. Terwijl je op hetzelfde moment gewoon afhankelijk bent van die liquiditeit. Dus dat is niet uit te leggen. Okay. Dus vandaar dat we ook gezegd hebben, zorg nou dat het wetgevingstraject op gang komt. Dat de parlementen snel hierover kunnen meepraten. Dat zijn eigenlijk de volksvertegenwoordigers die daar ook mee moeten instemmen. Dan pas heb je een consensus Rijkswet. Maar we zijn nu al 1,5 jaar daarover aan het praten. We hadden dus begin december een ambtelijk akkoord. Ja, ik was bereid om de handtekening te zetten. Maar van de zijde van de landen komen er nu bezwaren. En ja, ik vind gewoon dat we geen tijd te verliezen hebben. De eilanden, de parlementariër die hier was vorige week, die hadden de media doorgegeven. Het lijkt alsof Nederland van de 3 eilanden weer een Antillen van wil maken. Nee, dat is totaal onzin. Nee, kijk, we houden gewoon aan de afspraken. Statuut is het statuut. Er is een onverplicht aanbod gedaan voor leningen tegen 0%. Dat moet ook komend jaar al over gesproken worden hoe die verlengd worden. Of die verlengd worden en of het afgelost moet worden. Allemaal het nieuwe kabinet. Maar wij houden dus gewoon aan de afspraken. En die maatregelen die we elkaar afspreken, die landspakketten, die moeten wel uit. Dat zijn geen papieren letters. Dat moet echt uitgevoerd worden. En we komen nu in de fase uitvoering. En ik zie een aantal dingen goed gaan op dat punt. Maar er zijn ook een aantal dingen waarvan ik denk, ja, waarom wordt er zo lang over gedaan? Dus ik zit al de hele tijd te wachten op inhoudelijke antwoorden. En ik hoop oprecht dat er snel een stap gezet wordt. Okay. Dus, ja, daar ga ik in. Dus concreet geen financiën nu richting de eilanden, terwijl een aantal dingen zijn geregeld. Sluit is aangehouden. Ja, concreet waar hebben we het precies over voor de 3 landen? Nou, voor de als het gaat om liquiditeitssteun lag er alleen een verzoek van Aruba. Sint Maarten en Curaçao hebben voldoende nu. Voor Q1 geen liquiditeitssteun. Okay. Maar hebben wel gevraagd om af te mogen wijken. Dus om meer geld uit te mogen geven dan je normaal mag uitgeven. En daarvan hebben we gezegd, dat houden we ook aan. Want dat heeft er allemaal mee te maken. Je kunt niet zeg maar, grote schulden nu gaan opbouwen. Zonder dat je afspraken over die consensusrijkswetting te maken, et cetera, et cetera. En dit wordt nu overgeheveld naar de volgende RMR in januari. Ja, dat is volgende. Ja. Maar daar zult u geen deel meer van uitmaken. Heeft u ze wel het beste toegewenst, de eilanden? Zeker, zeker. Wil je nog een laatste woord voor de beste wensen? Ik wens iedereen een heel gelukkig nieuw jaar. Ik hoop echt dat er perspectief komt, ook voor de economie. Dat mensen weer banen hebben en dat er weer inkomen is. Daarom doen we dit. Hè. Dit is geen spelletje of een discussie tussen politici. Daarom storen wij ook dat het zo lang duurt. We willen vooruit. We willen daadwerkelijk investeren in onderwijs op Curaçao. In justitieketen op Sint Maarten. We hebben Aruba al in vooruitzicht gesteld dat ze korting krijgen op de rentepercentages. Dus het gaat echt om grote bedragen. Nog even los van alle medische hulp en voedselhulp. Maar we moeten samen echt stappen gaan zetten. En wetgevingstrajecten duren altijd heel lang. Maar tempo erop. En als we twijfelen of we snel moeten doorzetten of niet, dan moeten we altijd aan die mensen denken die we kennen, die het moeilijk hebben. Want die zijn gebaat bij het feit dat dingen beter gaan. Dat is onze drijfveer. Dat verbindt ons in het Koninkrijk. En daar heeft ook het nieuwe regeerakkoord hele mooie teksten over opgenomen. Dus ook de komende jaren is het niet al een basis voor goede samenwerking. En ik hoop oprecht erin. Ik wens iedereen het beste. En Masje dank je voor alle warmte, alle medewerking, alle samenwerking. En alle mooie momenten en ook leermomenten die de afgelopen jaren opgaan. Dus, beste wensen. Meneer Knops, minister van toekomstige. Bom, sono last momento con ninguém geeft me no aqui da para doen nos entrevista tour adrent auto by last momento que boslang ko tapaga belasting papaga ng salaris no por hanya sa ora concretamente ora aqui daqui ko ta emotivo meneer Manuela Bisnos que tudo nos ora sali ela escolhe pa by tá só auto me rápido não tá só auto não tudo bem ok tudo bem esse significa que nós estamos tendo finalizar aqui não mas hey beste wensen hè bedankt voor alles esse tá bota
Emil, voorlichter die staatssecretaris. Sí, que me di así cosa aquí. ¿Aba verwacht algún palabra de nang? Zie je eigenlijk wel. Sí, toch? Mijn último día experiencia de raad. Mas que tá, pues tu cos bom, cos no kan we nos que pero algo así nee. Dus dat ik geïrriteerd ben, hoe is dat? Dat ik veel aan me nog. Sí, pero mi que me di profesionalismo sí tá zoek hoor. Não tá normal que botar assim algo assim aqui. Então, mi sa amin também tá yendo no normal. Se tá a base de mi kennis para fo. Pero ma verwacht ko nos loya algo di het is gaf me nang aqui lo bisa algo. So nang nos te queda aqui na hora e pelo que tu trata então de awe. Na mi pedi tu media de comunicação, olha uma assim, né? Olha assim na meeting gosta de switch. Ora botar usa nos material que já tu use grátis, use tranquilo, mas pero diz formal que vai ser que nós não tá cobrado, nós também tu usa de outro que me use com mil amor, discorda bisa assim que nós paga nos trein, nós move by tu caminho, então assim é material ou tá para disposição do povo de Corsou, Aruba, St. Maarten e também, sim, Aruba, Corsou e St. Maarten. Então aí nós tour também tá queda, mesmo contente, aí, abai, atende hoje. Bom, hermano, sorry que eu tenho que laat. Com abai com reunião. Bom, não tinha coisa, não ia no outro, tu ainda a sala que o cara será, knops para do na prensa, entrevista, e ela disse que o país não cumpre com a palabração, e se te põe que já não tem acordo para com o outro. Que me di non sto piano, sorry, non sto piano di tutte tre. Tutte tre, sì. Sì, tutte tre, sì. Então, que repercussão esse aí tem? Bom, significa que o St. Maarten começa a dar steun. Não tem ela hoje que dos outros isso não pode aguentar rato mais maneira de vista, pero significa que não chega na direção que possível correr hoje aqui, não, pessoal. Essa é a coisa mais importante, ela visa que o parlamento está guardado de baco para não poder discutir de budget, pero a forma que isso não atraki e não apurba na cambia palabração, ela visa que não apurba na bini ko algo mine ko nang pusaka maseng di lokal ko tabat in palabra que me diz geef uit meer geld anto ja en op baie ko jo ne ja se pon me dan esse pode que lá vai é junior do toch mas contigo com nossa frente nós verwachten de malario pero eu toch mas contigo essa que não desarrollo hope pero hope verfelo que nós não espera não não sobre isso aqui não não espera sabe mas espera que lá lá uma peca o ela teve sonho já vai feliz teve sonho assim mas espera ver sim que toque não em concordância com o outro não lo chega no acordo ao ponto de acordo para conseguir virar talvez será ano 2021 muito difícil talvez será ano muito difícil inseguridade para 2022 tá roupa grande sim roupa grande pessoal é trânsito não é necessário pero necessário é acaba de desarrollar a influência agenda cultura e coisa como se bem outra área para aqui não tinha acordo uma paz queremos sim correto esta bebida difícil lastamente que nós podemos entrevista mais extenso como nós porque é parte da elo me quer pontuar pero começa botin mais colega não também que não des bisa beperkte vragen naar operatie. Ik probeer te kijken genoeg samen dat de hobby decepcionar. Sim. Sobre quanto tempo acaba nos team bezig de processo. Ah, mas olha qual que ela vista que esta gente de ponecos cana acaba e não tem de que era tarde assim aqui. Que me não tá como de com nang não me cuenta, sim, que me não tá como de com nang cambia para a versão hoje aqui. Pero ya Ahora que estoy adelante, fue de sonho na Corsou aqui. Não, pero Javier, lá que não se recapitula um rato, para nós seguir dando passar. Corsou seguro tem um ponto de identificação de governo que me está atender. Não, é de você aqui não está assim, momento, olha, lá que nós vamos sign off, passou de mês aqui bom também só tem que me tenho bem essa taça assim Kiko, me trabalha remoto para costar, então me tá bem back, eu não estava no estúdio novo. Amigo, vou também dialogar em dia. Mas quero dizer que nós põe lead fanático também, que também pode join nós, que me lagami regla que outro que não, então isso não queda pendente, nós também de conversa aqui.
Voor die Oké. danach. Rumbo pa, como te bisa, rumbo pa fin de Holanda. Sim, para fim de Kumbay. Holanda. Zie je, Kumbay. Oké. Zo, zie je zo.